Personeel van de NDC Media Group krijgt vanmiddag in Drachten nijs door de reorganisatie. Bij de uitjouwerij van de Ljouwte Kranten en het Dagblad van het Noorden verdwijnen dan 250 banen en er komt een centrale redactie, niet elke dag in Ljouwert. De centrale redactie krijgt ook een nieuwe algemeen haatredacteur. De Vuelta, de Ronde van Spanje, komt in 2015 net naar Friesland. Er zou een etappe komen bij de Frieske Alphen Sterendel. Er binnen plannen om de Tour de France in 2015 in Nederland starten te litten. En dat zou de Vuelta in het paard zitten. De komst van de Vuelta zou Friesland aan achter een heel ton kosten. Provinciale Staten zijn nog altijd in meerderheid achter deputaire Hans Konst in het Tial-verhaal. Wel in de kritiek op de provincie, dus hoe de concurrentie van oren-ijshalen om de skatten hebben. Van de week werd bekend dat Almere de beste papieren heeft voor de topsportstatus. Tial zou dan geen belangrijke internationale reddingswedstrijden meer organiseren maaien. Aris Ljouwert had ik een tweede wedstrijd om het kampioenschap van Nederland verlen. In Leiden won de thuisploeg met 74-64. De Ljouwte basketballers krijgen Leiden-Tonsie weer op de site. Bij winst is Leiden dan kampioen. Joen en vannacht buien, op het waard mogelijk met tonger. Morgen een koude dag, het wordt 10 graden. Eerst nog buien, maar later middags komt de zinnen er nog bij. Er zit een krachtige noordwestenwind.